Chestnut roasted by an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe will help to make this season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. That Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. It's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Geweldig, Tamara. Ik zat al met Tig samen in de Arreslee. Ik was met de Keursman weg in de vlee. Ik was helemaal meegenomen. Samen door de lucht? Ja. Oh, wat gezellig. Helemaal. Hey, een super mooie stem mee. Je neemt ons gewoon mee. Je raakt ons eigenlijk helemaal. Nou, super, dankjewel. Dan moet je verder mee gaan. Want dit is de eerste keer dat je dit doet, hè? Ja, Pop Plaza, toch? Popplaza, ja. Talenten in de eigen regio, hè? En dat uit Meijel? Ja, het Johns dorpje in de Piel is het, hè? Nee, ik denk dat we voor de komende dagen jou wel ergens eens een kripje kunnen zetten eigenlijk. En dat je daar mee kunt zingen eigenlijk. Dat mensen dan gewoon de tour kunnen pakken. En dan als kindje Jezus? Of, nee, gewoon als engel erbij. Als engel erbij. Ik zal eens vertellen, heb ik vroeger ooit gedaan. Bij ons op de basisschool er waren 2 zusters ook aan het werk. En eentje daarvan was zuster Gratia. En ik had dus de eer om dus als kerstengel mee te doen in de kerstmusical voor, ik geloof dat het KBO was. En dat was zo mooi. Ik heb het toevallig van de week nog aan iemand verteld, dat die zuster, die had een cassettebandje opgenomen. Voor de jeugd vroeger, ja, dat was zo'n klein bandje en daar kon je er van alles op opnemen. En daar nam zij dus de liedjes mee op en daar speelde zo'n kanariepietje op de achtergrond, die floot ook mee. Okay. Ja, dat was echt superleuk. Ja, en nou hebben we kanariepietje hebben we niet erbij gepakt, maar de volgende keer als je komt, dan nemen we een vogeltje mee en dan zetten we die gewoon op de achtergrond neer. Helemaal goed, afgesproken. Hey, ga zo door en maak het woord, ook voor Popplaza, aanstormend talent. Ik denk dat die drempel nou genomen is door jou. Ja, want het was wel een debuutje voor mij. Ik zing dan wel in een koor, maar goed, de afgelopen 2 jaar natuurlijk niks gedaan en ik ben er pas 2 jaar bij.
Dus ik heb nooit eigenlijk voor publiek opgetreden. Dus ik vond het wel echt super spannend solo. Nee, nooit solo